is slecht weer op het Rokin. Dat kan voor ons maar één ding betekenen. Het is weer museumnacht in Arty. Wederom de expositie Big Dada. Dat was vorig jaar ook al het thema. Dus hoe en wat, dat gaan we gewoon binnen ontdekken. Ga mee. Het is een reprise. Dat was ook wel eigenlijk nodig. Het was ook wel iets wat we sowieso heel erg leuk vonden om te doen. Het vroeg om meer Big Dada eigenlijk. Ja. Je begint iets en je denkt van, we zijn nog maar aan het begin van iets wat je helemaal kan uitbreiden en misschien wel een lopend festival van kan maken. Zijn jullie de enige constante factor hierin? Nee, niet helemaal. Nee, we hebben inderdaad twee kunstenaars of makers die teruggekomen zijn, namelijk Mike Fransen en Platform Setup. En Ria Lepisto. En dit jaar gaat ze een hele bijzondere performance met publieksparticipatie doen. Zeker, ze gaat huilen zoals de wolven huilen, met het publiek. Vorig jaar hadden jullie een heel erg impressive één dansbeeld. Ja. En nu maken jullie nog meer gebruik van de hele ruimte, ook met één ding. Wij vertelden met het idee wat we wilden, die zijn meteen no pressure. En zo van, dat is de hele zaal. Je krijgt de koningszaal. Is het de bedoeling dat het publiek daarin gaat staan? Het is een radiolandschap met allemaal signalen. En daar is dat hele tapijt uit opgebouwd. Maar zodra je dus in het witte vlak gaat staan, dan gaat alles dus helemaal meebewegen. Zal ik de Johnny Kaagman shuffle doen? Ja, dat is goed hoor. Ja, hij doet het. Prachtig. Dat kan natuurlijk niet. Ja. Het zijn dus allemaal radiogolven in hertz uitgedrukt. Dit werk komt in deze ruimte wel heel bijzonder tot zijn recht, zeg. Fantastisch. Ja. Het is een opblaascultuur dat gebruikt is voor een protest. Dus als mensen er tegenaan duwen, is dat helemaal geen probleem. Daar is hij ooit voor gemaakt. Er zitten zelfs handvaten aan. Het is een barricade. Obviously beginnen mensen over Andy Warhol. Dat heb ik ook al gehoord. Dat klopt. Ik vind dat wel een leuke link. En dat is ook een goede associatie. Heb je al iets gezien wat je echt heel tof vindt? Dit. Ik vind het echt een waanzinnig goed werk. Ik vind die pannenkoekentoestand ook heel leuk. En ik vind het werk hiernaast met die projecties. Ik vind het eigenlijk gewoon een hele goede tentoonstelling. Een koekenbakker? Nee, een pannenkoekenbakker. Maaike Fransen. Het is hoarder, dus ze verzamelt spullen, objecten, alledaagse dingen. En daar maakt zij weer nieuwe, assemblages, nieuwe werelden mee. En het leuke aan dit is, eten als onderdeel maken van kunst is toch ook wel heel dada. Constant Dullard moet wel gezien worden als een van de pioniers op het gebied van digitale kunst. Wat hoor je? Ja, ik hoor een soort taal die geen taal is. Gewoon random noises of gewoon wel een soort papiamento? Ja, het zou eigenlijk een soort Engels moeten zijn. Maar dat is het net niet. Dus je probeert ook echt van vormen, zeg maar, te begrijpen wat voor woorden het zegt. En het lijkt ook echt op taal, maar dat is het niet. Het is ook een beetje scary. Ze heeft het zelf niet door, maar ze wordt gebrainwashed.
Ja, een soort informatie die je stiekem binnenkrijgt. Dat je niet begrijpt wat er aan de hand is. Nou, ik wou zeggen veel plezier, maar eigenlijk sterkte. Dankjewel. Dankjewel. En ik hoor hier allemaal stemmen achter ons. Wat is dit? Dat is een beetje beursgeluid. Mensen die aandelen aan het verhandelen zijn. Ik hoor het. Ja, het lijkt een veiling. Deze kunstenaar, Noah Jansma, zij verhandelt wolken. Aha. Hier kun je een wolk kopen. Je gaat liggen in het gras. En de wolk verandert steeds van vorm. Dus hij verandert ook steeds van prijs. Dus je moet gewoon even goed op het juiste moment inspringen. En daarom het veilingmoment. Precies. Wat een ontzettend goed idee. Hè? Ja, maar soms hoor je wel gewoon vogelgeluidjes. Want het is natuurlijk ook gewoon een prachtig wolkendek. Hebben jullie een wolk gekocht? Nou, ik ben even aan het browsen in wat er allemaal beschikbaar is. En het is er op het moment maar eentje. Er zijn er heel veel verkocht. Maar waar zijn deze wolken dan? Hier? Of ook buiten? Wat je nu ziet op jouw telefoon is een andere dan wat je op het scherm ziet. Ja, maar ik scande hem net. Dus het is ondertussen alweer veranderd. En het gaat over bezit. Wie bepaalt wat bezit is? Zoals er nu al landjepik gedaan wordt op de maan bijvoorbeeld. Nou, dat is een heel goed voorbeeld. Van wie is eigenlijk de maan en wie bepaalt dat hij het kan verkopen? De ruimte met de satellieten, Elon Musk. Precies, en er wordt zelfs ook al lucht verkocht in New York boven gebouwen. Dit is toch een beetje de epitome van de big data? Ja, het is, en toch, het is absurd, want je verkoopt gebakken lucht. Het is absurdistisch, maar... Nee, eens gebakken, kun je nagaan. Het is niet eens gebakken, het is verdwijnende lucht. Het is gewoon letterlijk lucht wat je verkoopt. Een luchtspiegeling. En toch is dit wel wat er ook echt daadwerkelijk gebeurt. Degene die de eerste... is die iets ergens een grens omheen trekt. Dus die grens zie je hier ook om die wolk. Die kan zeggen, ik eigen hem toe en ik verkoop hem. En dat mag. Is kunst een scam? Nou, niet per se, maar misschien is het wel heel tijdelijk. Dat kan. Ja. Er staat dat het een investering is. Daar ben ik het op zich wel mee eens. Ownership allows the natural phenomenon to transform into an exploitable resource. Enter your name. Hij vraagt mijn naam en mijn e-mailadres. Dat durf ik wel te geven, toch? Nou, mensen zijn nog even bezig met de administratie. Maar volgens mij zijn ze straks gelukkige kunstbezitters. Dankjewel. Fijn avondje. Dankjewel. Wat is dit? Ik ben weer helemaal bijgetankt. Het is een microvisie tankstation. Wat er gebeurt is dat je normaal maar 2% van je zicht zie je. Ja. En nu ga je veel meer zien. En van een totale blur in het leven ga je alles in één keer heel scherp zien. Je hele leven wordt scherpzinnig. Je zegt ga of dat doe je nu al? Dat doe ik nu al inderdaad. Ik zie dus, het is ongelooflijk. We halen meteen even de kunstenaar erbij. Een van je eerste cliënten, patiënten, slachtoffers, hoe zou je ze willen noemen? Deelnemers. Deelnemers. Zeer positief. Ja? Oh, wat leuk. Nou, hij zegt, dat hoeveel... kan je het in procenten uitdrukken hoeveel meer je kan zien? Nou, ik zat er maar 1 minuut aan en ik zit nu op 140% van normaal. 140, zoiets. Ja, wat zegt die score? Ja, we hebben een eigen eenheid geïntroduceerd, visie. Dus in hoeverre je echt dingen bewust waarneemt. En de meeste die stoppen met tanken bij ongeveer 6 centivisie. Dat is niet heel veel. Het gaat helemaal tot kilovisie. Als je nou project Dodo in 1 of 2 woorden zou willen omschrijven, wat is dat dan? Maak de Dodo 21st century ready. De Dodo kon niet vliegen. Nee. De Dodo is daarom uitgestorven. Ja. Hij was niet handig. Nee. De Dodo wordt tot leven gewekt in Amerika. Biotechnologie, gentechnologie. Ja. Om de Dodo de kansen te geven om te overleven in deze tijd, moet hij op zijn minst kunnen vliegen. Dus zij hebben een exoskelet ontworpen voor de Dodo. Mr. Dodo, I presume. Ja, Mr. Dodo en Mrs. Dodo en stagiair Mr. Dodo. Hallo. Jullie zijn alle drie schuldig aan dit geweldige werk. Ja, absoluut schuldig. Ja, guilty. Is dit de eerste keer dat jullie dit vertonen? Ja, dit is een primeur. Ja, dus dit Big Data is de eerste keer dat we dit prototype vertonen, exposeren. Hebben jullie al reacties gehad tijdens de expositie op het werk? Ja, heel veel. Er zijn net zelfs mensen ook komen kijken die we weer via in de Dodo-wereld kennen. Dus er zijn ook niet alleen mensen die de kunstexpositie bezoeken, maar ook nog mensen die vanuit de interesse voor de Dodo komen. In principe is dat natuurlijk gewoon een soort vehicle voor ons project geweest. Ja. Maar we zijn nu ook in de Dodo-wereld beland, wat superleuk is. Ja, en vooral vanwege jullie
pictogrammen met eigenlijk toch wel een hele gruwelijke eindfase. De McDodo. McDodo. Ja, de McCroket van Mauritius. Alleen op Mauritius verkrijgbaar. Hier was het leven van de dodo nog hoe het mooi was. Toen kwam de VOC, toen kwamen wij als Nederlanders. Toen hebben wij de dodo laten uitsterven. Als we hem weer tot leven wekken hier in het lab, wat gaat er dan gebeuren? Uiteindelijk hebben zij het helemaal uitgedacht door naar de toekomst. Het wordt een bio-industrie, het wordt een McDodo. Uiteindelijk zal het een soort kip worden. Did you already see the exhibition? I'm on the way seeing the exhibition. It is beautiful, wonderful. U hoort het van vele bezoekers. Het is een tophit. Yes, super top. Wat vinden jullie ervan? Dat zitten we nou net zelf te bedenken. We vroegen ons af of die beelden nou gefilmd zijn en daardoor AI bewerkt. Het is allemaal AI, de hele film. Oh, oké. Okay. Wat is dan je verdict? Scary. Impressive scary? Ja, een beetje scary, ja. June Ortega, een kunstenaar die zich bezighoudt met de dehumanization, zoals je dat zou kunnen zeggen. Deze film is helemaal gemaakt met AI. Het is ons eigen project, dus wij vinden het beste project van de stad. Kijk, wat een leuke DJ's. We werken eigenlijk met heel veel mensen met een zorgvraag. En die mengen we in de kunstwereld en in de feestwereld. Dus zij zijn onderdeel van Candy Cloud. En daar is de presentatie van hier. En Candy Cloud is een nieuw modellenbureau voor mensen die heel graag model willen worden. Maar ook wat extra hulp soms nodig hebben. Binnen hebben jullie de performance gezien en heel veel mooi werk en heel veel foto's door heel Arty heen van jou, Martine. Ja, nou, eigenlijk foto's van de muzes. Ik heb eigenlijk niks meer gedaan dan het vastgelegd. Een van jouw muzes staat hier. Hoe heet jij? Nina 666, zeg maar, model 666. Kan je je foto laten zien? Hier hangt. En daar hangt. En daar hangt nog met mijn oude auto. Daar met helm, daar in het zilver. Hoe zijn jullie op elkaars pad terechtgekomen? Dat is volgens mij 7 jaar geleden, als ik het zo goed heb. Op een kunstsite heb ik mij toen ooit neergezet als model voor gewoon diverse dingen, zeg maar. Denk ook aan livecasting, bodycasting. Gewoon modellenwerk random. En ik wist niet dat mijn dromen en mijn ideeën, dat later zeg maar werkelijkheid werd. Candy Cloud is eigenlijk door Nina begonnen. Nina wilde heel graag model zijn, maar dat was best wel moeilijk, toch? Ja. En nog steeds natuurlijk. Ja. Jullie hebben echt een mission. Het is niet louter een kunstproject. Juist niet. Nee, het is echt serieus. Ja, we willen gewoon naar de Volk. Ja. Maar daarom dachten we beginnen gewoon zelf dat modellenbureau. Want het was natuurlijk super irritant. Dan had je een modellenbureau aangeschreven, dan kreeg je geen eens iets te horen. Nee, dat klopt. Maar Nina wil gewoon in bruidsjurken stralen en in latex. En jij laat haar nu stralen op jouw manier. Want het is ook niet conventioneel hoe jij ze op de foto hebt gezet. Wel jouw eigen draai. Ja, maar Nina. Don't cut yourself short, Martine. Dank, maar Nina is wel echt degene die de touwtjes in de handen heeft. Jongens, wat vonden jullie ervan? Ja, ik vond het geweldig. En je hebt een aandenken? Ja, we hebben een aandenken. Ik krijg er nog eentje volgens mij. Wat is ze aan het doen? Ze is een raket aanbouwen. En dat is dan eigenlijk de hoofdzakelijke gameplay van,
van dit spel, van Next Space Rebels. Ja. En dat is een spel dat gaat over oorspronkelijk het idee van een vrij internet. En voelen mensen dan ook een soort reëel gevaar? In het verhaal wordt jouw account ook geblokkeerd. Dat dingen die online staan, dat die niet vanzelfsprekend zijn. Ja. Is het gelukt met de raket? Ja, heel goed. Ben je tevreden ermee? Ja, ging alleen niet de lucht in, maar ontplofte heel mooi op de grond. Je was ready to launch. Zal ik hem af laten gaan? Ja. Kijk. Oh. Ja, hij is echt heel heftig. Dus jij bent het vriendelijke gezicht van de destructie, mensen. We gaan nu een mini-performance doen voor jullie. Vinden jullie dat oké? Okay? Ja! Ga je pari? Ben jij klaar? Ga je op je spot? It's seen that the civil war, has been quite fruitless. It's not a civil war. It's a people defending themselves against a fascist government. Performance was so fantastic. Let's do it another time. Yeah, it's gonna happen another time. Good, yeah. Thank you. Yay. Are you satisfied? I'm kind of satisfied, yes. I like how the public is taking their freedom to watch us, to get a drink. I saw actually some people very emotional. Yeah, I cannot see much when I'm performing, but I really enjoy the energy and the concentration. So I really appreciate that, yeah. Because I search for a kind of plurality, a manyness. And that's a bit the concept I constantly do. So things tend to be big always when I do them with Mina Ruina. Because it's museum night. People come to party, but you want to give them something more. Yeah, I wanted to also bring the focus a bit where the world is today. It's a bit a lot of pain that we are seeing online. Everybody's having it on their mind. And I'm just suggesting a way, how can we all come together, celebrate, but at the same time open our minds to the pains that other people are having. People have been telling me that, oh, it will never get you anywhere. But it's one of my talents, so they can just... There are people howling all over the world. What about you?